Beste mensen, goedemorgen, goede zondagmorgen. Maar u kunt ook deze uitzending beluisteren op andere dagen. Maar ik neem de zondagsevangelie die u kunt horen in de kerken, bij de Heilige Mis bijvoorbeeld, maar hier alleen een preek bij de evangelie van de zondag die ook in de kerken wordt gelezen. Ik lees u eerst voor uit het Heilige Evangelie volgens Mattheüs. Maar voordat ik dat doe, moet ik u even laten merken dat we hier in een andere omgeving zijn dan zomaar een kapel. We zijn hier bij de zusters Bergitinessen in Uden, in de Brabantse Uden. En de zusters Bergitinessen zijn genoemd naar hun stichteres, de heilige Birgitta, die deze al eeuwenlang geleden heeft gesticht in Zweden. En verder ook verspreid over Europa naar de hand. De zusters zijn in Uden gekomen, althans naar Nederland gekomen, na 3 eeuwen. En op een gegeven moment werden ze daar in Rosmalen, hier in de buurt, niet meer geduld door de protestantse overheid. En gingen zij naar een naburig stadje, Uden, dat een onafhankelijk gebiedje was. En hier werden ze door de mensen goed aangenomen. Hier namen zij een klooster over van de paters Kruisheren, dat leeg gebleven was. En hier hebben zij hun leven gericht, nu al meer dan 300 jaar. De heilige Birgitta, daar vindt u haar, een beeld van haar. En daar van haar dochter Catharina, die ook heilig is. We zijn hier in een goede plek, waar veel mensen de mis komen bijwonen, de getijden van de zusters. En ook, 's middags is er altijd gelegenheid tot aanbidding. U ziet het al, het staat hier al klaar met de hostieschaal, maar nog geen Allerheiligste. De preekje van u gaat daaraan vooraf. Daarom lees ik u eerst nu het preekje maar voor. Eerst het evangeliewoord. In die tijd kwamen de Farizeeën bijeen toen zij vernamen dat Jezus de Sadduceeën de mond gesnoerd had. En een van hen, een wetgeleerde, vroeg Jezus om hem op de proef te stellen: Meester, wat is het voornaamste gebod in de wet? En hij antwoordde hem: Gij zult de Heer uw God beminnen met geheel uw hart, met geheel uw ziel en met geheel uw verstand. Dat is het voornaamste en eerste gebod. Het tweede daarmee is gelijkwaardig. Gij zult uw naaste beminnen als uzelf. Aan deze 2 geboden hangt heel de wet en de profeten. Zo spreekt de Heer en wij mogen God ervoor danken dat Hij ons dit woord tot ons richt. Die vraag van die wetgeleerde: Meester, wat is het voornaamste gebod in de wet? Is van een wetgeleerde die Jezus wil ondervragen. En soms zijn de vragen die we aan Jezus stellen niet altijd even eerlijk. Hij doet hier om Jezus op de proef te stellen. Maar Jezus hoeft niet altijd precies te antwoorden op de vragen en de insteek die wij altijd hebben en die wij vaak hebben, maar hij geeft zijn eigen antwoord. Wat is het voornaamste? Dat betekent, waar komt het op aan? Niet om Jezus te overhoren, niet om dan een antwoord te krijgen van, dat is het voornaamste en de rest hoef je dus niet, want dat is niet zo voornaam. Nee, zo is het niet. Jezus zegt, voornaamste is deze 2 geboden. Maar moet je dan van de ene kant God beminnen? En hoe kan het dan met de mensen beminnen? Je kunt toch niet God beminnen zonder de mensen te beminnen? En je kunt toch niet de mensen beminnen en God er buitenspel laten die de God van liefde is? Hoe zit dat nu? Kan dat wel? Jezus geeft een antwoord dat we mogen zien hoe diep dat is wat hij ons zegt.
Begin maar met het eerste gebod. Gij zult de Heer uw God beminnen met geheel uw hart, met geheel uw ziel en met geheel uw verstand. En dat is helemaal, altijd, alles. Geen uitzonderingen, geen compromis. Helemaal beminnen. Helemaal beminnen. Is er dan een ruimte voor dat tweede gebod? Want zonder dat tweede gebod hangt de eerste ook een beetje in de lucht. Ja, zegt Jezus, het tweede gebod is daarmee gelijkwaardig. Is 1 nu 2 of 2 1? Het is goed. Dat is heel kort over na te denken. In beide antwoorden gaat het over beminnen, God beminnen en de naaste beminnen. Ook uzelf, maar ook uw naaste. Niet een die veraf is, maar die nabij is. Dat woordje beminnen geeft de sleutel waarom het gaat. Eigenlijk zou je moeten kijken naar het begin, hoe God de mens heeft gemaakt. God heeft de mens gemaakt gelijkend op hem. Gelijkend op God. God is schepper, maar de mens mag meedoen. Mag meescheppen. God is liefde, de mens mag meeliefhebben. God is vrij, heeft niemand nodig. De mens is vrij, maar heeft wel God nodig. En wie is dan die God waarop die mens gelijkt? Die is God die zich geeft in zichzelf. De Vader aan de Zoon, de Zoon aan de Vader, in een geest van wederzijdse liefde. Bemin God die ons bemint. De mens is vrij om daar op het beminnen van God ja te zeggen, maar ook om nee te zeggen. Dat is zo. God heeft het risico genomen dat hij ons wil beminnen. Niet alleen maar wil dwingen, als een almachtige God, maar dat we iedere keer zeggen, allemachtig, hij bemint mij, hij mag mij, heel persoonlijk. Je bent vrij om hem je wederliefde te geven. Maar je kunt het natuurlijk ook laten. En dat is niet goed. Dan gaat het je ook niet goed. Je zult uw naaste beminnen als uzelf. Vergeet ook uzelf niet te beminnen. In de zin van dat u uzelf niet weggooit, altijd maar minder denkt over uzelf. Als God u heeft gewild, dan heeft u het voornaamste al, om zo te zeggen, om uzelf te beminnen. En als die naaste heel dicht naar u is, maar alleen maar een goed mens is, dan valt het wel mee. Maar dat beminnen van die naaste die misschien u helemaal niet zo ligt, of die u vijandig gezind is, of die u wil weghebben, om die te beminnen, dat is best moeilijk. En daarom is het goed nog even heel kort te doen en te kijken naar Jezus. Want Jezus zegt nooit woorden die goedkoop zijn. Ik hou jullie voor en dan moeten jullie maar zien wat je ermee doet. Die woorden die hij spreekt, die heeft hij zelf geleefd. Kijk maar naar het kruis. Daar hebt u de verticale balk. Hij kijkt op naar zijn vader. Vader, in uw handen beveel ik mijn geest. Heel zijn liefde, heel zijn wederliefde geeft hij terug. En zegt, zo is het volbracht. Dat is het leven. Dat is liefde. Om God te beminnen. En God die mij bemint. Maar tegelijkertijd is daar de horizontale balk die als het ware alle mensen omvat en omarmt in liefde. En tegelijkertijd gaat dat in Jezus, die God is, mens geworden en als mens ons met een onmetelijke liefde bemint. We beelden dat af in een heilig hart. In een heilig hart. Dat God als het ware een echt hartelijke God is, die zijn hart op de goede plaats heeft voor ons, opdat wij een goed hart hebben en blijven houden tot hem. Daarom is het gebedje ook, wat u ook altijd kunt bidden, maak mijn hart gelijkvormig aan uw hart. Want dan bemint u God boven alles
aan de naaste als uzelf. We kijken naar Maria, die daar alles van weet. Die naast het kruis stond. Die weet van de verticale balk, maar die weet ook van de horizontale balk. Zij bidt voor ons naar Jezus toe. En zij wil voor ons bidden, voor ons zondaars. Amen.